per rondje. Alsjeblieft, regen. Ja, er komt regen. 20 minuten. Ja, ik vertrouwde zo niet die eerste bocht, hè. Waar zit Mauro? Links. Ik denk dat ik het kloot heb. Binnen hoeveel tijd kan regen, zei je? 20. Ja, dat is kloot. Waar ben je op gestart dan? Stop. 5 minutes, hoor ik. Ja. 5 minuten? Dat zou echt heel gunstig zijn. Heb je geluk? Vaak. Nou ja, je hebt wel die... Ik heb maar mediumpjes. Ja, maar je hebt wel die overgangsperiode. Maar overal blijft links zitten. Andere links. Gewoon wat. Wat een lul ben je, Mike? Ja, Joep die zat daar. Daar moest ik stoppen. Oh, nou, er wordt wel even ingereden ook. Nou, gelukkig heeft hij nog geen perfecte start. Dan is hij al helemaal onverslaan, maar... Nou, daar is mijn linkerding aan het kleuren. Oh, nee. Ja, Joep, je had een goede start. Ja, Joep was zeker snel weg. Krijg nog 5 seconden straf van die fucking... IF fucking FIA, man. Dat wordt een scheidsrechter. Dat is een kutspel. Oh. Ik speel het alleen maar hekel aan mij, Joep. Dat wordt een kutding. En afgereden en ja, straf. Natuurlijk is het altijd mijn eigen rotschuld, maar ik krijg altijd al die tering straf, maar ik ben helemaal klaar met het kutspel. Oh. Joep gaat mag ik even slingen van links naar rechts? Ja, weg met die slipstream. Oh, teamgenootjes in de pit. Paar sector 1. Oh. Wauw. Dan ging Kevin en Joep. Iets betere tractie. Ah, Joep, je had het daar gewoon rechtdoor kunnen zetten, hè? Hmm. Nou, ik ga met Albon en Gasly helemaal achteraan. En dan zit er een gat van 40 seconden tussen, dus... Nou, Kevin rijdt ook dan weer snel weg in één keer, hè? Ja. Ja, wat een hele kut Gasly. Wat de fuck met dat kut gerem. Och, jongen. Jullie staan gewoon echt een aantal secondes van me. Ik snap echt niet hoe dat kan. Nou, ik rij sowieso op soft. En Joep en Kevin die kunnen rijden. Oh, het regent. Druppels. Oh, daar ga ik. Schoot een beetje door. Kut. Oh, nee. Oké. Okay. Ja, dat is wel echt een grap. Dan zeggen ze op de radio, ja, het is nog te sloom voor... Kut, sorry! Zo. Sorry. Niet. Ja. Gasly en Albon zijn er binnen. Ja, ik ga ook naar binnen. Ik ook. Tintertjes. Ja, mijn voorvleugel wordt ook gedaan. Ah, dit was een domme fout. Oh nee. Mikey niet. Oh shit, ik ben gespint. Oh. Nou, ik heb hem nog. Ik heb wel heel weinig grip. Nog 10 minuten regen. Plek 5 nog mogelijk? Nee. Oeh. Inderdaad. Zo. Ja, het gaat nu wel hard, ik zit nu op 20 seconden. Ik zie dat Verstappen bij mij 1 minuut 5 achter ligt. Ik heb Gasly voor me. Gasly, take one voor de 10. Take one voor de 10. Godverdomme. Wat een lul! Ja, heeft hij de teamorders begrepen? Ja, hij heeft mijn voorvleugel naar oranje laten brengen. Tyfusleier! Ja, ze stopt met regenen. Ja. Ja. Ik ben erbij, hoe ben je ergens? Hoe lang kan je op mediums rijden? Ik kon 18 rondes op mijn mediums. Kevin gaat niet naar binnen. Ja, hij is nog te nat daarvoor. Ja. Niks, we gaan het risico's nemen. Ik durf het niet langs. Oh, Michael is in pit. Het kan wel eens een hele dure fout worden. Ja, ik moet wel remmen, want hij weet niet wat die Bosman gaat doen. Ja, het is nog wel redelijk glad. Volgens mij gaat Perez eruit of zo. Perez is geel, geen vlag, jongen. Waarom krijg ik een... En hoe gaat het op je medium? Nee. Gasly en Appel. Het gaat niet goed, want ik stond net 10 seconden voor hem en nu 18. Want jij zat net vlak achter Mauro, je zit nu 11 seconden achter Mauro. Oh ja.
Ja, maar het komt dat... Ja, maar Albon die rijdt me er gewoon af. Is jouw teamgenoot? Nee, helemaal niet. Oh, dat is Gasly. Huppakee. Ja, nee, dit was Niet echt slim, hè? Pijnlijk. Dus even gooien je podium. Die lopen ook gewoon 10 seconden per rondje uit. We gaan Verstappen nu ook de pit in. Mijn teamgenoot ook de pit in. Oh. Mijn ook. Teamgenoot in de pit. Moet je ook al misschien zien... Ik kreeg een stop dat ik weer naar intermediates moest gaan. Ja, ik zie hier ook gewoon intermediates, hoor. Maar zo zouden ze dan de pit in gaan? Omdat hun banden kapot zijn. En omdat computers niet zo slim zijn. Super chill. Mijn banden zijn 52%. Gasly en Albon voor de tweede keer gelapt. Ja, die gingen de pits in. Voor een nieuw setje inters. Ja, hopen dat nu maar de computers tenminste voor blijven. Nou, het scheelt dat ze allemaal nog een keer gaan pitten. Ze zijn inderdaad allemaal gepit, hè? Het moet niet lang duren, man. Mijn bandje is ook niet fijn. Ik moet sowieso naar binnen toe, want mijn banden zijn echt op. 65% voorkant. Ja, het is een gok. Ik zit op 5. Ik krijg toch een set inters, dus... Ik zou mediumpies gaan, vriend. het is een gok, jongens. Wat wordt de gok? Inters. DRS is uitgeschakeld. Ingeschakeld of uitgeschakeld? Ingeschakeld. Oh. Fuck. Kevin gaat nu naar binnen. Kevin, je had me bijna op een ronde gezet dan. Dat gaat hij nog doen, want Kevin is naar soft. Ja. Kevin komt gewoon nog voor me. Dus dat ik jou laat leven, Kev? Ja. Carlo Dom. Ja, ik ben toch, ik denk 3 rondjes te snel, 3-4 naar mediums gegaan. Maar we moeten ook nog naar binnen. Ik moet nu gewoon echt super voorzichtig rijden. Tot het een beetje droog wordt. Je hebt echt, ik denk 45 seconden ongeveer. En Mauro rijdt nu ook, oh, curb, oké. Phew. Jezus. Net goed. Ja, sommige... Maar je komt wel voor Mauro zo. Oh, fuck. Ja? Denk ik niet. Die maakt niet gek. Ik het wel. Denk het niet, hoor. Ja, blijft hij ervoor? Ja, ja joh. Makkelijk. Ah, het is gewoon kut dat ik zeg maar... Ik ging die ronde naar binnen toe, toen werd DRS ingeschakeld. Ja, ik hoorde toen net op mijn radio dat het crossoverpunt kwam. Maar ik dacht, ik hou even mijn mond. Sorry. Wauw. Ja, ik heb tegen je gezegd, doe het gewoon jongen. Maar je koos zelf voor iets anders. Je rijdt achter me. Ik? Ja. Oh, Kevin rijdt achter me. 25. Ik ga naar binnen. 25, 18, 15. Asje. Oh, nee, ik ging iets te diep. Thanks. Kijk hem. Driver of the day, hoor. Tering, Kev. Ik ben op de jagen op Joep. Je moet nog 7 seconden verdedigen. Jezus. Blauwe vlag, mijn moeder. Rijdt ver genoeg voor. Ik hoor de car behind is dropping back. Fantastisch. Zo, Jorn. Wat hebben we stilstaan. Nou, Kevin, maak even een einde aan. De laatste rondje niet meer te rijden. Joep. Ja, flikker op. Je gaat mij niet lappen, vriend. Joehoe! Gelukkig. Ja, maar nou heb je pech, want nu mag ik geen 2 dingen uitzetten tegelijkertijd. Ik vind het niet erg als ik dat doe als ik iedereen van het veld gelapt heb. Ik ben klaar, mannen. Ik ook. Oh. Ik ben derde gebleven. Nee, kut. Nou, moet ik Klasse G. Mikey staat gewoon 8e. Die krijgt gewoon punten, joh. Waarschijnlijk een keertje minder gepit dan de rest. Joehoe! Dat was een mooie race. Ja. Mikey. Hier kan hij je wel. Zelfs dat heeft Gio niet. Zo lang hebben we al niet gereden, joh. 55 minuten. Non de you. Valt nog mee. Kijk, waar ligt dus de tv? Mauro weer podium. Ja.